leven, dat je het weet. Dat ik je niet vergeet, ik wil jou aan mijn tijd zitten, maar je ziet me niet. Ik weet je zo de bron, de ver gaat je komt. Ga met de regiment, samen met de twee, op de wolk twee zweven, naar een andere planeet. Maakt me niet. We zijn samen twee, dus je gaat met mij mee. Dus dat ik van je hou, schat, dat ik van je hou. Je rent, schat van goud. Hey, schat, luister, ondanks dat we uit elkaar zijn, ik hou van je, nog steeds. Jij bent mijn schatje, jij bent mijn meisje, je wordt mijn vrouwtje, dat weet ik al, dat weten wij beiden al. Oké, we weten het. Schatje, ook al hebben we met elkaar gebroken, weet je, ik hou nog steeds van je, je weet toch? Of niet, Mo? Fuck jou. Rustig, Mo, rustig. Nee, Schatje niet, ten tweede, wat had je, G? ja, oké, rustig, Mo. Dat is gewoon vatten, je weet toch? Gewoon een vatten. What's up,